Belastingmedewerker Egon D. en de van oorsprong Griekse horecabaas Sakis O. Ze komen beide uit Duiven en kennen elkaar via de plaatselijke biljartclub. De twee vrienden zouden een grote klapper gaan maken. In dit café van Sakis in Duiven bedachten ze een plan om vele miljoenen euro's te stelen van de Belastingdienst. Eind juni lukt het Egon om in één keer 20 miljoen euro aan belastinggeld over te maken naar een rekening van zijn handlanger. Er is geld overgemaakt naar de rekening van een ander. Er moest iemand zijn met een zaak, want het ging gewoon om vennootschapsbelasting. En die ander, dat is dan degene die die kende van de biljartclub. En die heeft er later weer iemand bijgehaald, begreep ik. Een aangetrouwd familielid, als ik het goed heb. En van Turkse afkomst. Het geld wordt doorgesluist naar bankrekeningen in Nederland en Turkije. Egon vliegt naar Istanbul om daar met hulp van een familielid van Sakis het geld te innen en vervolgens te verdwijnen. Maar als hij in Turkije aankomt, is dat behulpzame familielid nergens te bekennen en neemt hij ook zijn telefoon niet meer op. Ik begreep van mijn cliënt dat hij naar Turkije geweest is om geld daar van de bank te halen. En dat hij op een gegeven moment in de gaten kreeg dat niemand hem meer kwam ophalen. Met andere woorden, dat hij erin gelegd was. Toen is hij weer naar Nederland teruggegaan. Bij de Belastingdienst zijn inmiddels alle alarmbellen gaan rinkelen. Het Openbaar Ministerie en de FIOD doen onderzoek. En al snel wordt Egon opgepakt. Hij legt een bekentenis af. Kort daarna wordt ook Sakis gearresteerd. De twee zitten voorlopig nog vast. Het Openbaar Ministerie is nu vermoedelijk op zoek naar de Turkse handlanger. Zolang het onderzoek loopt, wil het OM er niets over zeggen.